Pull it up, selector. Omdat ik van ben hoor. Hey Michael? Ik ben het omdat ik het ben. Waarom net? Omdat ik creatief ben. Omdat ik mooi mien ben, de gezelligste klasmaat. Omdat ik gewoon de leukste ben. Wat Patrick, doe nog. Dat mag ik zien, ja. Oh ja, nou ik ben net de beste leraar van Friesland. Dat ben je. Ik ben de beste leraar van Friesland omdat ik het voorbeeld ben van Ben. En ik ken geen Fries. Ik ben de beste lerares van Friesland omdat ik zwaar van een leuke sfeer in de groep en dat elk bij een hartstikke leuke team heeft. Hoppa.